Ja, we staan nu op het vestingwerk de Vief Cup met de historische benaming de Nieuwstad. Links achter mij de inmiddels gerestaureerde Cortinemuur en achter mij het rondeel wat ooit een grote vestingtoren was. Ja, dat is zeker een belangrijke fase aangebroken. Het eerste deel hebben we zojuist alweer opgeleverd van de Cortinemuur. Buitenzijde, binnenzijde is gereed. En we gaan nu beginnen aan de invulling van het rondeel. We hebben zojuist het eerste deel van de walmuur, de Cortinemuur, die is opgeleverd aan de buitenkant en de binnenkant. Nou, het resultaat kunnen we nu aanschouwen en we moeten zeggen dat is prachtig geworden. Hè? Alsof er niks gebeurd is, bij wijze van spreken. Maar we gaan nu in een heel belangrijke fase beginnen. Dus de invulling, de overkapping van het rondeel hier aan de achterzijde. Maar dan moet ik misschien eerst even iets vertellen over de routes die we gaan lopen. We krijgen straks een openbare route. Vanaf de Poort Waarachtig kun je een wandeling maken over de voormalige weergang. Hè. We laten in het ontwerp 2 bouwfases zien. Dat is de bouwfase 1515 en de aanaarding uit 1551. Dat kun je straks weer beleven door die route over de walmuur. En je kunt dus straks een openbare route volgen hier achter mij door het rondeel met een trap omhoog. En dan kom je eigenlijk weer op het dek zoals het vroeger ook was. Dan sta je op het platform, kun je weer prachtig over het park kijken. En via het dek kun je weer via de weergangmuur aan de andere zijde richting de Helpoort lopen. De andere route die gaat onder begeleiding, straks met een gids. En dat is een route die, de entree is dan via de kazemat. Dat is een hele spannende route hier onderlangs. En we hebben een doorbraak gemaakt in die kazemat naar de vestingtoren, zeg maar. En dan kom je via een nieuwe trap omhoog. En dan kom je op de verdiepingsvloer die we weer terug gaan aanbrengen. En dan kun je de binnenzijde van het rondeel kun je dan weer optimaal beleven zoals dat 500 jaar geleden was. Ja, waarom is deze fase zo spannend? 2 jaar geleden hebben we een principe-schetsje gemaakt. Hè. Het was nog discussie van moet de grond wel of niet terugkomen. Ik heb toen een idee-schets gelanceerd door er een soort tafelconstructie in te maken. Een overkapping waardoor we die 500 jaar geschiedenis blootleggen en weer kunnen beleven. Ja, dat schetsje dat wordt nu vertaald in de werkelijkheid en dat is voor een architect natuurlijk heel spannend. Van, komt dat overeen met wat we toen bedacht hebben, met het resultaat wat het nu gaat worden. In feite doen we alles wat we nu maken, dat doen we in staal materialiseren. Hè? Dat je ook ziet van dat is periode 2024 is dat verzonnen. Want we weten niet precies hoe het geweest is, dus dat kunnen we ook niet terug reconstrueren. Dus we maken wel een vloer terug. En we maken een dak maken we terug, een verwijzing waar het vroeger gezeten heeft, maar in eigentijdse materialen. Het is een soort tafelconstructie geworden, dus er komen 4 kolommen en dat is dusdanig geconstrueerd dat we het bestaande muurwerk niet hoeven te belasten. Want in feite gaan we een plein creëren, een dak waar een heleboel mensen op kunnen staan. En die belasting die wil je niet overdragen op het bestaande muurwerk en vandaar dus die losse constructie die we erin gaan plaatsen. We gaan de binnenzijde van het rondeel gaan we niet restaureren en hoeven we ook niet te restaureren. Dat is een bijkomend voordeel van het constructieprincipe wat we nu bedacht hebben om een soort overkapping te maken. Daardoor bescherm je het hele delicate muurwerk met ook de schilderingen die daarin zitten. Zou je dat dak weglaten, ja, dan zou je al die scheuren wel moeten herstellen om te voorkomen dat je inwatering krijgt en voorschade. En dat hoeven we nu dus niet te doen. Dus in feite blijft de binnenzijde zoals we hem nu hebben aangetroffen. Ja, het is natuurlijk fantastisch om dit te mogen doen. Hè, dat we iets teruggeven, een stukje historie teruggeven, ook aan de Maastrichtenaren. Dat ze dit wat 500 jaar verborgen heeft gezeten onder de grond, dat we dat weer zichtbaar kunnen maken. Ja, en dat eindresultaat, ja, dat is mooi als dat straks gereed is. Ja, het mooie is dat we straks dus weer een stukje historie, wat 500 jaar geleden verborgen is geweest, dat we dat weer kunnen beleven. Ja, dan ben ik heel tevreden als dat gelukt is.